Suelta las mentes. Laat de gedachten los. Todo espíritu satánico diabólico. Alle satanische, diabolische Suelta geesten. las mentes. Laat de gedachten los. Suelta los cuerpos. Laat de lichamen los. Espíritu de enfermedad fuera en el nombre de Geest Jesús. van ziekte naar buiten in de naam van Jezus. Espíritu de depresión fuera en el nombre Geest de van Jesús. depressie naar uit in de naam van Jezus. Todo espíritu de ansiedad Alle fuera en geest el van nombre de angst eruit Jesús. in de naam van Jezus. Fuera en el nombre de Eruit in de Jesús. naam van Jezus. Fuera en el nombre de Eruit in Jesús. de naam van Jezus. Fuera en el Eruit nombre in de de naam van Jesús. Jezus. Satanás, suelta la iglesia ahora en el Laat nombre de de Jesús. gemeente nu los in de naam van Ahora Jezus. suelta en el nombre de Laat Jesús. nu los in de naam van Jezus. Ahora Dios mío. Nu God. Ahora Dios Nu mío. God. Ahora Dios mío. Nu mijn God. Toca, Raak aan. toca, Raak aan. toca. Raak aan. Se rompen las De cadenas. kettingen breken. Se rompen las maldiciones. De vervloekingen breken. Se rompen las De maldiciones. vervloekingen breken. Se rompe la maldición. Esa sombra que tú ves en tu casa se va en el nombre de Jesús. Die schaduw die je Luz, in je Shabbat. huis ziet, dat gaat weg in de Anda la naam van bajay. Jezus. Esa sombra que tú ves en tu habitación se va en el nombre de Jesús. ¡Fuera! Eruit. Shatarabakandarabakayama. Unanamashanda. Esos sueños raros que tú estás soñando se va. Die rare dromen die je hebt. Se die va, gaat, se het va, gaat, se het va, gaat, se het va. gaat, het gaat. Se va en el nombre de Het gaat in Jesús. de naam van Jezus. Se va en el nombre de Het gaat in Jesús. de naam van Jezus. Se va en el nombre de Het Jesús. gaat in de naam van Jezus. Tú sientes que alguien te está persiguiendo. Je voelt als iemand je achtervolgt. Se va en el nombre de Het gaat in Jesús. de naam van Jezus. Ahora Dios mío. Nu mijn God. Ahora Dios mío. Nu mijn God. Ahora Dios mío. Nu mijn God. Muévete, Beweeg. Espíritu Santo. Heilige Geest. Gracias, Señor. Dank u Heer. Gracias, Jesús. Dank u Jezus. Gracias, Jesús. Dank u Jezus. Dale a Dios un fuerte aplauso. Geef God een groot klap. Dale a Jesús, al Espíritu Santo, un fuerte Geef Jezus, aplauso. de Heilige Geest, een groot Dáselo klap. fuerte, dáselo Doe fuerte. het krachtig, doe het krachtig. Dáselo fuerte. Doe het krachtig. Él merece toda honra y toda gloria. Want Hij verdient alle glorie en alle eer. Oh, gloria a Dios. Vamos a ir al libro de Jeremías, capítulo 29. Laten we naar het Versículo boek van 11. Jeremia gaan, hoofdstuk 29, vers 11. Aleluya. Damos gracias a Dios por su amor, por su misericordia. We danken de Heer voor zijn liefde en voor zijn genade. Rababasha, Rabakai. Aleluya. Aleluya. Gloria a Dios. Jeremías 29, 11. Jeremia 29, vers 11. Jeremías 29, 11. Jeremia 29, 11. La palabra se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Het woord wordt gelezen in de naam van de Vader, Amen. de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Porque yo sé los pensamientos que tengo acerca de vosotros, dice Jehová, pensamientos de paz y no de mal, para daros el fin que esperáis. Want ik weet welke plannen ik voor u heb, zegt de Heer. Met deze plannen heb ik uw geluk voor ogen, niet uw ongeluk. Ik wil u weer een toekomst en nieuwe hoop geven. Aleluya. Gracias, Espíritu Santo, por tu palabra. Dank Habla u, Heilige nuestras Geest, voor uw vidas woord. Spreek en in onze el nombre levens de in Jesús. de naam van Jezus. Pueden sentarse, aleluya. U kunt plaatsnemen. Jeremías 29:11 dice: Jeremia 29:11 zegt: Porque Jehová, Want Jehovah, porque yo sé los pensamientos want ik weet de plannen que tengo acerca de vosotros, die ik voor u heb, dice Jehová, zegt de Heer. pensamientos de paz. Plannen van vrede. Diga conmigo, pensamientos de paz. Zeg met mij plannen van vrede. No, usted parece como que está muerto. Het lijkt alsof u dood bent. Pensamientos de paz. Plannen van vrede.
pensamientos de bien Plannen van goed. Van je para geluk. darte lo que tú esperas. Om je te geven wat je hoopt. O sea, Jehová le está hablando Dus de Heer spreekt a su siervo tot zijn dienaar. y le está diciendo: En hij zegt, yo sé ik weet los de pensamientos plannen que yo tengo die ik heb para ti. voor jou. Él no dice que tú sabes. Hij zegt dat jij het weet. Él dice que él sabe Hij zegt dat hij het weet. lo que él tiene Wat hij heeft. pensado hacer Om wat en hij tu gedacht heeft vida. te doen in uw leven. y para ti. En voor jou. Él conoce Hij kent los de pensamientos gedachten que acerca de lo que él quiere hacer. tot wat hij wil gaan doen. Muchas veces yo no sé lo que Dios quiere hacer. Heel vaak weet ik niet wat God wil doen. Muchas veces tú no sabes lo que Dios quiere Heel vaak hacer. weet u niet wat God wil gaan doen. Y muchas veces te pones triste, En heel vaak wordt u te verdrietig. pones amargado, En je wordt verbitterd. te pones, ¿cómo se dice? Te pones sin ánimo En je hebt geen zin meer. Je hebt geen porque moed no meer. sabes, Want je weet niet. porque no conoces Want je kent niet los pensamientos de Dios. de gedachten van God. Cuando tú no conoces Wanneer u niet weet. los pensamientos de Of Dios, wanneer u de gedachten van God tú niet te pones kent. nervioso. Dan wordt u nerveus. Aleluya. Cuando tú conoces los pensamientos de Dios, Wanneer u de gedachten van God kent. tú empiezas a dudar. Dan begint, als u het niet kent, dan begint u Cuando te tú twijfelen. no conoces los pensamientos de Wanneer u de Dios, gedachten van God niet kent. no te dan ganas de orar. Dan heeft u geen zin om te Porque bidden. ¿para qué voy a orar Want voor wat ga ik si bidden? yo no sé Als ik niet weet lo que Dios va a hacer? wat God gaat doen. Pero Dios te dice hoy, Maar God zegt vandaag. yo sí conozco los Ik pensamientos ken wel de gedachten. de los planes, Van de plannen. de los Van propósitos, het doel. de lo que yo quiero hacer en Van tu wat vida. ik in jouw leven wil gaan Y doen. te vengo a decir En ik ben gekomen om u te que los zeggen pensamientos de dat de Dios gedachten van no es God para que tú sufras, is niet zodat u lijdt. no es para que tú Het is llores, niet zodat u no es huilt. para que tú Het is falles, niet zodat u no es faalt. para que tú caigas. Es dat u Los valt. pensamientos de Dios gedachten van son God pensamientos de paz Zijn gedachten van y no vrede. pensamientos de mal. En niet van het Cuando slechte. algo mal te pasa, Wanneer iets slechts u deja de overkomt. pensar que fue Stop Dios. met denken dat Aleluya. God was. Cuando algo no sale como tú quieres, Wanneer iets niet gaat no zoals u wil. pienses que es Dios, Denk niet dat het God porque is. los pensamientos de Maar de Dios gedachten van son God pensamientos de paz, zijn de gedachten son van vrede. pensamientos de bendición, Zijn de gedachten son van pensamientos de zegeningen. ensanchamiento, Zijn gedachten van son pensamientos de puertas a Het nuevas, zijn gedachten son van open deuren. pensamientos. Het zijn gedachten. Dice no de mal, Het zegt niet van het ongeluk. sino pensamientos Maar de gedachten para darte om jou te geven. lo que tú esperas. Hetgeen waar je op wacht. Dios piensa algo, God denkt iets. tú piensas algo En jij denkt iets. y Satanás piensa algo. En Satan denkt iets. Los pensamientos de Dios De gedachten van son God pensamientos de bien. zijn gedachten ten Los goede. pensamientos tuyos Jouw gedachten, tienen que alinearse die moeten zich ineenzetten con los pensamientos de met de Dios. gedachten van God. Pero si tu mente Maar als uw gedachten no entiende, niet begrijpt no capta en niet los vastgrijpt pensamientos de Dios, de gedachten van tu God, mente dan uw va a gedachten ser uno die gaat dan con één la mente zijn de Satanás. met de gedachten van Y la Satan. mente de En de Satanás gedachten van Satan solamente es mentira. er zijn alleen maar Dios leugens. dice sí, God zegt ja Satanás dice en no. Satan zegt ¿Dónde nee. está tu pensamiento en Waar este zijn día? uw gedachten deze dag? ¿Dónde está tu pensamiento en este día? Waar zijn uw gedachten deze dag? ¿Está en los pensamientos de Dios Zijn het in de gedachten van God o en los pensamientos del diablo? of in de gedachten van de Satan? David dijo algo. David zei iets. Cuán hermoso Hoe heerlijk es Jehová, is God, hoe mooi is God. tus pensamientos. Uw gedachten. Debemos comenzar a pensar We moeten beginnen te denken como Dios piensa. zoals God denkt. ¿Y tú sabes cómo Dios piensa? En weet u hoe God denkt? Pregúntale al que está a tu lado. ¿Tú sabes cómo Dios piensa? Vraag degene naast u, weet je hoe God denkt? Hello. Hallo. Cada vez que Dios te da una palabra Elke keer als God je een woord geeft, a través de una profecía, door middel van een profetie, es los pensamientos de Dios. dat zijn de gedachten van God. Aló. Hallo.
Si yo no puedo conectarme con los pensamientos de Dios, Als ik me niet kan connecteren met de gedachten van God, yo no sé cómo Dios piensa de ti. dan weet ik niet hoe God van jou denkt. Para decirte así, dice Jehová. Om jou te zeggen, zo zegt de Heer. Entonces mis pensamientos Dus mijn gedachten, tienen que alinearse die moeten zich con los aligneren pensamientos de Dios. met de gedachten van God. Y la única En forma de enige manier que tus dat pensamientos jouw se gedachten vuelven uno één con los worden pensamientos de met de Dios gedachten van es God, caminando is door te en wandelen la voluntad de Dios. in de wil van God. Ese es el tema de hoy. Dat is het thema van Dile al que está a tu vandaag. lado, Zegt diegene naast u, caminando wandelend en la voluntad de in de Dios. wil van God. Caminando Wandelend en la voluntad de in de Dios. wil van God. Salmo 143, 10. Psalm 143, 10. Mira lo que dice aquí. Zie wat het hier zegt. Enséñame a hacer tu voluntad, porque tú eres mi Dios. Tu buen espíritu me guíe a tierra de rectitud. Psalm 143, 10 zegt: Leer mij te doen wat u van mij vraagt. U bent mijn God, de goedheid zelf. Uw geest leidt mij op een effen weg. La única manera De enige manier que yo puedo dat ik tener los pensamientos de de Dios gedachten van God kan cuando hebben, yo le pido a is Dios, wanneer ik God vraag: enséñame leer mij a hacer tu voluntad. uw wil te doen. Cuando hablamos de hacer la voluntad de Dios, Wanneer we spreken over de wil van God doen, estamos diciéndole a Dios zijn we God aan het zeggen que mi voluntad no cuenta. dat mijn wil telt niet meer. Cuando tú le dices a Dios, Wanneer u God zegt: enséñame tus caminos, leer mij uw wegen, estamos diciendo a dan Dios zijn we God aan het zeggen que mis dat caminos mijn wegen no cuentan. tellen niet. Cuando le decimos a Wanneer we Dios, God zeggen: enséñame tus leer pensamientos, mij uw le gedachten, estamos diciendo a dan Dios, zijn we God aan het mis zeggen: mijn pensamientos gedachten no cuentan. tellen niet. ¿Sabe cuál es nuestro problema? Weet je wat ons probleem is? Que no sabemos los pensamientos de Dat Dios. we de gedachten van God niet kennen. Y pedimos a Dios, En we vragen God: enséñanos leer ons a hacer su om voluntad. zijn wil te doen. Pero tenemos nuestra propia voluntad. Maar we hebben ons eigen wil. Aló. Hallo. Le pedimos a Dios un plan, We vragen God zijn plan, pero muchas veces tenemos nuestro propio plan. maar heel vaak hebben we ons eigen plan. Oramos a Dios. We bidden tot God: Padre, dame una idea. Vader, geef me een idee. Pero tú tienes tu propia idea. Maar je hebt je eigen idee. ¿Cómo Dios te va a dar una idea? Hoe gaat God jou een idee Si tú geven entras a orar als je het gebed con tus ingaat propias met ideas. je eigen ideeën? Aló. Hallo. Dios no te va a dar ideas God gaat je geen ideeën si geven Él ve que en tus pensamientos als hij ziet dat in jouw ya tú gedachten tienes ideas de je algo. al een idee hebt van iets. Padre, confírmame. Vader, bevestig mij. ¿Cómo tú quieres que Él te confirme? Hoe wil dat hij je bevestigt Si tú tienes ya tu confirmación en tu mente. als je je bevestiging al in je gedachten hebt? Aló. Hallo. Que Dios me dijo, no son Dat tus God pensamientos. zei mij, God zei mij. Nee, dat zijn jouw gedachten. Hay gente aquí hoy. Zijn er hier mensen vandaag? Dios le está hablando aquí a alguien hoy. Is God hier tot iemand aan het spreken vandaag? Dios le está hablando a alguien aquí hoy. Spreekt God tot iemand vandaag? Dice En het zegt, Marcos 3:35. Marcus 3, Porque todo 35. aquel que hace la voluntad de Dios, ese es mi hermano y mi hermana y mi madre. Lo que Dios espera de nosotros es que hagamos su voluntad. Wat God van ons verwacht is dat wij zijn wil doen. Voluntad es hacer lo que Él quiere, Het wil doen is doen wat hij wil. hacer lo que Él diga, Doen wat hij zegt. hacer como Él quiere que lo hagas. Doen zoals hij wil dat wij doen. Muchas veces Heel vaak hacemos lo que Dios nos mandó, doen we wat God heeft gestuurd te doen, pero a nuestra manera. maar op onze eigen manier. No estamos en la voluntad de Dios. Dus zijn we niet in de wil van God. Estar en la voluntad de Dios es Het zijn in de wil van God is hacer lo que Dios dijo doen wat God heeft gezegd y como Él dijo. en zoals hij het heeft gezegd. Aló. Hallo. Hacer lo que Él dijo Doen wat hij heeft gezegd y como Él en dijo. hoe hij heeft gezegd. Dios siempre God altijd te va a dar instrucciones específicas geeft specifieke instructies. cuando tus pensamientos Wanneer uw gedachten son uno
één zijn con sus met pensamientos. zijn gedachten. Cuando tú piensas Wanneer u denkt como Él piensa, zoals hij denkt. cuando tú caminas Wanneer je como wandelt Él quiere zoals hij que tú wil camines. dat je wandelt. La voluntad de Dios De wil van God es que tú is hagas dat je doet lo que tengas que hacer. wat er gedaan moet worden. Dios nunca va a respaldar tus planes God gaat nooit jouw plannen bekrachtigen si tú no cumples con los planes de Él. als je niet volbrengt met de plannen die hij heeft. Aló. Hallo. Jehová, bendíceme aquí. Heer, zegen mij hier. Dios nunca te va a bendecir God gaat jou nooit si tú zegenen no caminas en su als voluntad. jij niet wandelt in zijn wil. Aló. Hallo. Dios abre puertas. God opent deuren. Dios abre camino. God opent Él wegen. nunca va a abrir camino Hij gaat nooit wegen si tú openen no haces su voluntad. als jij niet zijn wil doet. Aló. Hallo. Muchas veces vivimos un evangelio de mentira. Heel vaak leven we een evangelie van leugens. Bendición, bendición, bendición. Zegen, zegen, zegen. Pocos, pocos, pilates. Paz. Es mentira. Het is een leugen. Si no cumplimos con Dios, Als we niet met God Dios no va a de belofte cumplir nakomen, con nosotros. dan gaat God het ook niet nakomen met ons. Si yo no obedezco a Als Dios, ik God niet Dios gehoorzaam, no me va a obedecer a mí. gaat God mij niet gehoorzamen. Cuando yo oro, Wanneer ik bid, si yo quiero als ik wil que Dios escuche dat God y que luistert cumpla conmigo en dat hij met mij y que volbrengt haga algo por mí, en dat hij iets voor mij doet, tengo que caminar en su voluntad. dan moet ik in zijn wil wandelen. La adoración dice, no importa todo lo que me cueste, De aanbidding zegt, het maakt niet uit wat het mij kost. tu presencia vale mucho más. Uw tegenwoordigheid is zoveel meer waard. Lo que le estás cantando a Dios es Wat je tot God aan het zingen bent is que tus planes no cuentan, dat jouw plannen niet meer tellen. tus ideas no cuentan, Jouw ideeën tellen niet. lo que tú tienes no cuenta. Wat je hebt telt niet. Lo que cuenta es tu presencia. Wat telt is uw Esa tegenwoordigheid. adoración dice, Deze aanbidding lo que zegt, cuenta es tus pensamientos. wat telt, dat zijn uw gedachten. Si tú quieres ser prosperado en Dios, Als u wilt voorspoeden in tú God, tienes que saber cuáles son los planes de dan moet u Dios. weten wat de plannen van God zijn. Si tú quieres tomar buenas Als decisiones, je goede beslissingen wilt nemen, tú tienes que comenzar a ver cuáles son los pensamientos de moet je Dios. beginnen te zien wat zijn de gedachten van God. Cuando hablas de la voluntad de Wanneer je Dios, spreekt over de wil van God, hablamos dan spreken de wij lo que Dios quiere, over wat God wil. no lo que yo quiero, Niet wat ik wil ni lo que yo pienso. en ook niet wat ik denk. Yo ahora mismo Ik zelf op dit quisiera moment estar en otro país zou in een ander land willen zijn. de vacaciones, ahora Op mismo, vakantie, op dit moment zelf. ahora mismo, Nu zelf. ahora mismo Nu quisiera ser un millonario. wil ik een miljonair zijn. ¿Cuáles son los planes de Dios? Wat zijn de plannen van God? Aló. Hallo. Ahora mismo Nu, op dit yo moment, quisiera ser un futbolista profesional. wil ik een professionele voetballer zijn. Pero ¿cuál es la voluntad de Dios? Maar wat is de wil van God? Que yo esté parado aquí. Dat ik hier sta. ¿Tengo opción? Heb ik een optie? No. Nee. Si quiero ser bendecido, Wil ik, als ik gezegend wil zijn, no tengo opción. ik heb geen optie. Pero si yo quiero hacer lo que yo quiero, Maar als ik wil doen wat ik wil, mañana compro un pasaje y me voy. dan koop ik morgen een ticket en ik ben weg. Pero no se trata de lo que yo Maar quiero, het gaat niet om wat ik wil. ni de lo que yo Of pienso. wat ik denk. Se trata de la voluntad Het de gaat om de Dios. wil van God. Y cuando la iglesia En entienda wanneer de gemeente cuál es la begrijpt voluntad de wat Dios, de wil van God su is, vida va a ser mucho más fácil. gaat het leven veel makkelijker zijn. Hallo. Su vida va a tener menos problemas. Uw leven gaat minder problemen Porque hebben. usted piensa como Dios Want u piensa. denkt zoals God denkt. Usted ve lo que Dios ve. U ziet hoe God ziet. Cuando tiene los pensamientos de Dios, Wanneer je de gedachten van God hebt, eso se llama discernimiento. dat heet onderscheiding. Una persona Een persoon, no te puede hacer daño fácil die kan je niet makkelijk pijn cuando tú doen tienes discernimiento. wanneer je onderscheiding hebt. Porque el discernimiento te dice, Want onderscheiding zegt ten jou, cuidado con esa persona. wees voorzichtig met die persoon. El discernimiento te De dice, onderscheiding zegt ten jou, cuidado con esa decisión que vas a wees tomar. voorzichtig met de beslissing die je gaat El nemen. discernimiento te De dice, onderscheiding zegt je, hoy no es el día, vandaag is niet de hoy dag, no es el tiempo. vandaag is niet de tijd. El discernimiento te De dice, onderscheiding zegt je, espera un rato, wacht nog even, no hagas nada. doe niets. El discernimiento te dice, onderscheiding zegt es je, tiempo de caminar. het is tijd om te El wandelen. discernimiento te De dice, onderscheiding es zegt je, tiempo de... Het is tijd om
Cuando conocemos los pensamientos de Dios, Wanneer we de gedachten van God kennen, yo no hago dan doe ik niet lo que viene a mi mente. wat in mijn gedachten Yo opkomt. hago lo que Dios pone Ik en mi doe mente. wat God in mijn gedachten plaatst. Muchas veces Dios te habla Heel vaak spreekt God tot jou. y tú no sabes qué Dios que te está hablando. En je weet niet wat God met je spreekt. Porque estás esperando Want je bent aan het wachten que Dios te hable de una forma dat God je op een manier spreekt que Dios no habla. dat God niet spreekt. Aló. Hallo. El miércoles teníamos esto. Woensdag hadden wij dit. Cuando Dios te habla, Wanneer God jou spreekt, Él habla a tu mente. Hij spreekt tot je gedachten. Aló. Hallo. Pero tu mente tiene que estar libre. Maar uw gedachten moet vrij zijn. Tú no puedes venir con cargas U kan niet met lasten komen para escuchar la voz de Dios. om naar de stem van God te luisteren. Aló. Hallo. Las cargas De lasten, es todo dat is lo que alles tú acumulas wat u meeneemt durante un día na een hele dag. o una semana Of een hele week. o en un año. Of een jaar. A la presencia de In Dios de tegenwoordigheid no van se God puede venir con cargas kunnen we niet komen met si lasten queremos escuchar als we zijn stem willen horen. la voz de Dios. Por eso muchas veces cuando usted duerme Daarom heel vaak wanneer u slaapt, es que tú ves dan ziet u o tú sueñas of droomt u. porque tus pensamientos Want uw gedachten, carnales uw se vleeselijke apagan. gedachten, die gaan uit. y Dios puede tratar contigo. En dan kan God met u handelen. Y ahí tú puedes En daar conocer los pensamientos de Dios. kan u de gedachten van God kennen. 2 de Samuel 11:1 2 Samuel 11:1. dice: aconteció al año siguiente, en el tiempo que salen los reyes a la guerra, que David envió a Joab y con él sus siervos y a todo Israel, y destruyeron a los amonitas y saciaron a Rabá, pero David se quedó en Jerusalén. La voluntad de Dios era De wil van God was para que los reyes vayan a pelear. dat de koningen gingen vechten. ¿Qué hace David en su casa? Wat doet David thuis in zijn huis? Aló. Hallo. No vamos a entrar en detalle, pero pasó un catástrofe Maar we gaan niet in details, maar er was een catastrofe. cuando David no hizo lo que tenía que hacer. Toen David niet deed wat hij moest doen. ¿Cuántas veces hemos vivido catástrofes Hoe vaak hebben wij catastrofes geleefd por no hacer door niet te doen lo que teníamos que hacer? wat we moesten doen? ¿Cuántas veces hemos llorado Hoe vaak hebben wij gehuild por no hacer door niet te lo doen que teníamos que hacer? wat we moesten doen? Hemos sufrido We hebben geleden por no hacer door niet te doen lo que teníamos que wat hacer. wij moesten doen. Y cuando algo mal nos En pasa, wanneer iets slechts ons overkomt, pensamos que es Dios que lo permitió. No, dan denken we dat God is dit heeft toegestaan. Nee. son nuestras malas Dat decisiones zijn onze slechte y beslissingen. por no cumplir con la voluntad de En niet Dios. na te komen de wil van God. El que cumple con la voluntad de Dios, Degene de wil van God nakomt, dice la palabra, zegt het woord. aunque Satanás se levante, Ook al staat Satan todas tegen las je op, cosas obrarán para bien. alles zal ten goede werken. Pero si no estás en la voluntad de Maar als je Dios, niet in de wil van God bent, Satanás hace contigo lo que quiera doet Satan met jou wat hij y no wil. hay nadie que te ayude. En er is niemand die je No hay helpt. nadie que te Er levante. is niemand die je doet Por eso opstaan. muchas veces Daarom heel vaak venimos del mundo komen we van de wereld con nuestra carga met onze lasten. y es necesario En het is nodig pedir al Espíritu Santo om de Heilige que Geest nos ayude te vragen ons te a helpen entrar en su om voluntad. in zijn wil te gaan. Porque cuando yo entro en su Want wanneer voluntad, zijn wil binnentreedt, las cosas empiezan a soltarse de tu vida. beginnen dingen zich los te laten van je leven. Cuando estamos en la voluntad, Wanneer we in het wil zijn, estamos en la protección de Dios. dan zijn we in de bescherming van Cuando God. estamos en la voluntad de Wanneer Dios, we in de wil van God estamos zijn, bajo la gracia de dan Dios. zijn we onder de genade van Estamos God. bajo el favor de Dan Dios. zijn we onder de gunst No van hay God. absolutamente nada Er is absoluut que niets pueda detener un hijo de wat een Dios kind van God que kan está weerhouden cumpliendo con Dios. die God Se lo vuelvo a nakomt. repetir. Ik ga het nogmaals No hay herhalen. diablo, Er is geen no hay duivel, enfermedad, er is geen ziekte, no hay er is circunstancia geen que omstandigheid pueda die detener je kan a un weerhouden. hijo de Dios Een kind que van está God cumpliendo con Dios. die nakomt met God. Y
Y la palabra de Dios sigue diciendo En het woord van God zegt verder. en Lucas 11:2. In Lucas 11:2. Jesús le dijo a sus discípulos: cuando oréis, decid: Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga tu reino y hágase tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Muchas veces oramos esta oración. Heel vaak bidden wij dit gebed. ¿Sabe lo que Jesús le dijo que debemos pedir? Weet u wat Jezus heeft gezegd dat wij moeten vragen? Padre, hágase tu voluntad. Vader, doe uw wil. En nuestras situaciones In onze situaties. no es tiempo de sacar lágrimas. Es tiempo de preguntarle a Dios: Het is tijd om God te vragen. Padre, ¿cuál es tu voluntad en medio de esta tempestad? Padre, ¿cuál es tu voluntad Vader, wat is uw wil en esta situación? in deze situatie? Porque sabe, la voluntad de Dios Want weet u, de wil van God, siempre te va a sacar del problema. die gaat u altijd uit de problemen halen. La voluntad de Dios De wil van God, siempre tiene una puerta abierta. die heeft altijd een open deur. La voluntad de De Dios wil van God, te lleva a tu prosperidad. die brengt u voorspoedigheid. Escuchen esto. Luister goed. La voluntad de Dios De wil van God, te lleva a tu prosperidad. die brengt u voorspoedigheid. No importa los planes que tú tengas. Het maakt niet uit de plannen die u Si heeft. tú haces los planes de Dios, Als je de plannen van God doet, los planes tuyos jouw plannen, se van a cristalizar automáticamente. die zullen zich verhelderen automatisch. Por eso yo no puedo dejar de cumplir con Dios Daarom kan ik niet stoppen met God nakomen. para cumplir con mis planes. Om met mijn eigen plan na te Yo komen. cumplo con Dios. Ik moet met God Y Dios volbrengen. cumple con mis En dan kan planes. Hij volbrengen met mijn Yo plannen. cumplo con las ideas de Ik Dios. kan met de plannen van God volbrengen. Y Ik kan Dios de me plannen da van God ideas volbrengen. para mí. En Hij zal mij plannen geven voor mezelf. Pero muchas veces pedimos para nosotros primero, Maar heel vaak vragen we eerst voor onszelf. para lo carnal primero Voor het vlees eerst. y no en lo espiritual primero. En niet eerst in de geest. Si yo tengo la mente de Cristo, Als ik de gedachten van Christus heb. si tengo la sabiduría de Cristo, Als ik de wijsheid van Christus heb. tengo el mejor idea Dan heb ik de beste plan para mi negocio. voor mijn bedrijf. ¿Por qué? Waarom? Yo no pienso como un ser humano. Ik denk niet zoals een mens. Yo pienso como Dios piensa. Ik denk zoals God denkt. Dios conoce God kent cuando la economía va a subir, wanneer de economie omhoog gaat cuando la economía va a bajar. en ook wanneer het daalt. Por eso si tengo los pensamientos de Dios, Daarom als ik de gedachten van God heb, Dios me dice cuándo dan zegt Hij mij wanneer tengo que hacer el cambio, ik de veranderingen moet brengen, cuándo tengo que abrir, wanneer ik open moet gaan, cuándo tengo que cerrar, wanneer ik moet sluiten, cuándo tengo que invertir, wanneer ik moet cuándo tengo que investeren, esperar, wanneer ik moet wachten, cuándo tengo que comprar, wanneer ik moet kopen, cuándo tengo no hacer nada, wanneer no ik niets comprar. moet doen en niets moet Porque kopen, Él conoce la economía. want Hij kent de economie. Antes que salga en la noticia, Voordat het in het nieuws komt, si tú tienes los pensamientos de Cristo, als u de gedachten van Christus heeft, ya tú sabes lo que va a pasar. dan weet u wat er gaat gebeuren. Hallo. Hallo. De eso se trata el libro de Revelación, Apocalipsis. Daarover gaat het boek van Openbaring. Alguien tuvo los pensamientos de Dios Iemand had de gedachten van God. y dijo que esto y esto y esto En va a zei pasar. dit en dit en dit gaat gebeuren. Antes que suceda. Voordat het No gebeurt. son tus Het zijn niet pensamientos, uw gedachten. son los pensamientos Het de zijn de Dios. gedachten van No God. es déjà vu, Het is geen déjà es vu. los pensamientos de Het Dios. zijn de gedachten Usted van ve God. que usted no entiende cómo Dios habla. Ziet dat u het begrijpt Dios hoe te God spreekt. habla God y spreekt. tú dices no es En u déjà zegt vu, déjà vu, es het los is geen déjà pensamientos vu. de Dios. Het zijn de gedachten Dios van sabe God. que algo va a pasar God weet dat iets gaat antes que la gebeuren cosa pase. voordat het gebeurt. Diga conmigo la voluntad de Dios. Zeg bij mij de wil van God. La voluntad de De Dios. wil van God. La voluntad de Dios. De wil van God. La voluntad de Dios es hacer lo que Dios quiere. De wil van God is doen wat God wilt. Es poner a Dios de primero. Het is God op de eerste plaats zetten. No hay excusas Er zijn geen excuses para hacer la voluntad de Dios om de wil van God te doen. si lo conoces. Als je het kent. Aló. Hallo. Si tú conoces a Dios, Als je God kent, tú no pones excusas dan plaats je geen para hacer lo que excuses Él quiere. om te doen wat Hij wil. Porque el que conoce a Dios Want degene die God kent, sabe que Dios responde. die weet dat God antwoordt.
El que conoce a Dios Degene die God kent, sabe que para Dios no hay situación weet difícil. dat voor God geen ene situatie onmogelijk Hacer la is. voluntad de De Dios wil van God doen debe convertirse is je en un bekeren, placer en la vida tuya. is het bekeren tot een plezier in jouw leven. Aló. Hallo. Si hacer algo para Dios Als je iets voor God doet, te cuesta, het kost jou tienes que hacer, en je moet doen. no lo hagas. Doe het niet, Porque no es la voluntad de Dios. want het is niet de wil van God. ¿Qué dice la palabra de Dios? Wat zegt het woord van God? Todo lo que hacéis para Dios, Alles wat je doet voor hazlo God, con amor. doe het met liefde. Si hago algo, Als ik iets doe no lo hago con amor, Kevin. en ik doe het niet met liefde, Kevin, No es la voluntad de Dios. dan is het niet de wil van God. Aló. Hallo. Si tengo que venir a la iglesia, Als ik naar de gemeente moet komen, es la voluntad de Dios. is de wil van God. Si no quiero, Als ik niet wil, vengo dan kom ik sin ánimo, zonder moed, zonder con una zin, cara de machete. met een zuur gezicht, No, no. Hacha. een machete gezicht. Aló. Hallo. No es la voluntad de Dios. Het is niet de wil van God. La voluntad de Dios es De wil van God que is yo entre a esta casa dat ik dit huis binnenkom, alegre. vreugdevol. Que cuando un hermano que esté triste tal vez Dat, entre aquí dat als hier een broeder of zuster binnenkomt die misschien y verdrietig te is, ve, en hij ziet jou, la tristeza se tiene que ir en el nombre de dan Jesús. moet hij lachen in de naam van Jezus. Esa es la voluntad de Dios. Dat is de wil van God. Que usted apoye a su hermano Dat u uw broeder of zuster aún con bemoedigt, su sonrisa. ook met uw, Que met uw usted blijdschap. levante a Dat u alguien iemand doet opstaan, aún con su alabanza. zelfs met uw La lofprijzing. voluntad de Dios De es wil van God que is yo tengo que hacer lo que Dios quiere dat ik moet doen wat God con wil. placer, Met vreugde, met con plezier, alegría, contento. blij. Hacer la voluntad de Dios De wil van God doen no significa que va a ser siempre fácil. betekent niet dat het altijd makkelijk gaat zijn. No significa que va a ser siempre de la forma que yo quiero. Betekent niet dat het altijd gaat zijn op de manier waarop ik het wil. Muchas veces es de la forma que yo no quiero. Heel vaak is het op de manier dat ik het niet wil. Porque yo quiero algo Want ik wil iets y Dios quiere otro. en God wil wat anders. Yo pienso algo Ik denk iets y Dios piensa otro. en God denkt wat Por anders. eso Él dice, Daarom zegt yo hij, conozco ik ken los planes que yo tengo para tu de vida. plannen die ik heb voor jouw leven. Si tú quieres conocer los planes que Dios tiene para ti, Als je de plannen wilt kennen die God voor jou heeft, dile al que está a tu lado, busca a Dios. zeg tegen degene naast je, zoek God. Aló, Hallo, busca a Dios. zoek God. Si tú quieres saber Als je wilt weten cuándo que viene el cheque, busca a Dios. wanneer de check komt, zoek Busca a God. Dios. Zoek God. Aló. Hallo. No confía en la carta de Velázquez que dice que viene y no viene. Aló. Vertrouw niet in de brief van de belasting dat het zegt het komt en het komt niet. Pero si tú confías en Dios, Maar als je in God vertrouwt, Dios te dice cuándo las cosas van a pasar. dan zegt God je wanneer dingen gaan gebeuren. Jesús tenía los pensamientos de Dios. Jezus had de gedachten van God. Por eso le podía decir a Pedro, Daarom kon hij tegen Petrus zeggen, antes que el gallo cante, voordat de haan kraait, aló, hallo, me vas a dejar solo, dan ga je me alleen laten. me vas a negar 3 veces. Je gaat me 3 keer verloochenen. Porque Él conocía los pensamientos. Want hij kende de gedachten. Y muchas veces pensamos que podemos engañar a Dios. En heel vaak denken we dat we God kunnen voorliegen. Hacemos algo, We doen iets, pero en tu pensamiento maar in uw gedachten hay otra cosa. is er iets anders. Y tú dices, pero yo trabajo para Dios, En u zegt, ja, maar ik werk voor God. pero no con amor. Maar niet met liefde. Aló. Hallo. Y la cosa En de dingen que tú le estás pidiendo a Dios die jij God vraagt, no pueden suceder die kunnen niet porque gebeuren. Él conoce Want hij kent tus. jouw gedachten. Hacer la voluntad de Dios es De wil van God doen is hacer sus planes, zijn plannen doen. nuestros planes. Zijn plannen onze plannen maken. Mi plan Mijn plan, va a segundo lugar. die gaat naar de tweede plaats. Dios quiere que tú logres. God wil dat je voorspoedt. Claro. Zeker. Dios quiere que tú seas empresario. God wil dat je een entrepreneur bent. Dios quiere que tú tengas dinero. God wil dat je geld hebt. Dios quiere que tú tengas yate.
God wil dat hij een jacht Uno hebt. para ti, uno para mí. Eén Aló. voor jou en één voor mij. Hallo. Dios quiere que tú seas bendecido. God wil dat je gezegend bent. Pero Él quiere, Maar hij wil, la forma de manier de Dios es van God is. buscar primero Zoek eerst las cosas que Dios quiere. de dingen die God wil. Tu bendición viene seguro. En dan komt uw zegen La zeker. casa viene Het seguro. huis komt El zeker. yate viene De seguro. jacht die komt zeker. El negocio viene Het seguro. bedrijf dat komt zeker. Pero si cumplo con Dios primero, Maar ik moet eerst met God nakomen. Dios sabe lo que tú quieres, God weet wat je wilt. pero tú no sabes lo que Él quiere. Maar jij weet niet wat hij wilt. Aló. Hallo. ¿Qué es nuestra oración muchas veces? Padre, yo quiero, Wat doe je heel yo vaak? quiero, Vader, ik wil. yo Vader, necesito. ik wil. Vader, ik heb nodig. mírame, Zie mij. escúchame. Luister naar Y Dios te mij. dice, cuando tú En God zegt, wanneer ga jij vas a hacer lo que yo quiero, doe wat ik lo que wil, yo digo, wat ik zeg. mm, cuando tú me vas a escuchar Wanneer a ga jij mí, naar mij luisteren? ese espíritu de Eka se tiene que morir en el nombre Die de geest Jesús. van ikke, die moet dood in de naam van Jezus. Aló. Hallo. La voluntad de Dios va primero. De wil van God gaat als eerste. El corazón de Dios va primero. Het hart van God gaat als eerste. Por eso yo no puedo dejar Daarom kan ik niet stoppen. que ese negocio que tengo, ese milangue negocio, ese milangue negocio que tengo, una vainita chiquita que yo tengo, Dat ik maar iets kleins, gewoon kruimels heb. me estorbe de hacer la En voluntad dat de het Dios. mij tegenhoudt om de wil van God te doen. Aló. Hallo. Aló. Hallo. No puedo venir porque estoy muy ocupado con el negocio. Ik kan niet komen, want ik ben te druk bezig met het bedrijf. Pues Dios te va a quitar el negocio. Dan gaat God het bedrijf weghalen. Dios no, el diablo. God niet, de duivel. Porque Dios tiene pensamiento de bien y de paz. Want God heeft goede gedachten voor jou en van vrede. Aló. Hallo. No, estoy muy ocupado. Nee, ik ben te druk. Dios te dice, estás ocupado. En God zegt, je bent te druk. Pero yo quiero que tú hagas mi voluntad. Maar ik wil dat je mijn wil doet. Y como estás tan ocupado, En omdat je zo druk bent, tengo que quitar lo que te ocupa. dan moet ik weghalen waarmee je druk bezig bent. Aló. Hallo. Por eso tú ves que la gente estaba aquí Daarom zie je dat de mensen hier y waren. después tú lo ves allá. En daarna zitten ze daar. Porque Dios le quitó Want God heeft weggehaald lo que le estaba estorbando hacer la voluntad de Dios. hetgeen wat ze weer hield om het wil van God Y te como doen. yo no quiero En omdat ik niet wil que yo me quite way after my drive, dat God WF Timberbedrijf weghaalt, yo hago lo que Dios quiere. doe ik wat God wil. Aló. Hallo. Predico cuando Él quiere. Ik preek wanneer hij wil. Oro cuando Él quiere. Ik bid wanneer hij Me wil. levanto cuando Él Ik quiere. sta op wanneer hij wil. Lloro cuando Él quiere. Ik bid wanneer hij wil. Con tal que no me quite Zolang hij niet weghaalt lo poco que yo tengo. het kleine beetje wat ik heb. Si pensamos así, Als wij zo denken, tú nunca vas a perder lo que tú dan tienes. ga je nooit verliezen hetgeen wat je hebt. Aló. Hallo. Si cambiamos nuestros Als we pensamientos, onze gedachten veranderen, tú nunca vas a perder dan ga je nooit verliezen lo que tú tienes. hetgeen wat je hebt. Cuando perdemos lo que tenemos es porque eso lo que tenemos tomó la primera posición de Dios. Wanneer wij verliezen hetgeen wat wij hebben, is het omdat hetgeen wat wij hebben de eerste plaats heeft genomen. Y muchas veces es sin querer queriendo. En dat is heel vaak zonder dat je het weet. Como dice el chavo del 8. Zoals Chabel Ocho zegt. Sin querer queriendo. Zonder dat ik het wil, wilde ik het. Aló. Hallo. Muchas veces porque no conocemos los pensamientos de Dios. Heel vaak wat we niet de gedachten van God kennen. Pero hoy Dios te dice, Maar vandaag zegt God je, mi voluntad mijn wil tiene que ir primero. moet op de eerste plaats gaan. Mis pensamientos Mijn gedachten tienen que ir primero. moeten als eerste gaan. Hacer la voluntad de Dios De wil van God doen. nos convierte en hijos de Dios. Het verandert ons in kinderen Cuando Gods. hacemos la voluntad de Dios, Wanneer we de wil van God doen, cogemos el carácter de dan Dios. nemen wij het karakter van God. Significa nacer de En het nuevo. betekent opnieuw geboren worden. Pregúntale que está a tu lado, ¿usted nació de nuevo? Vraag degene naast je, ben je opnieuw geboren? Hello. Hallo. Porque esos planes que tú tienes parecen como que planes Want del die, viejo plan, hombre. want die plannen die je hebt, die lijken op de plannen van de oude man. Hello. Hallo. Hello. Hallo. Planes que tú tenías en el mundo allá. Plannen die je daar in de wereld had. Cambia esos planes Verander die plannen por los planes de Dios. voor de plannen van God. Planeando venganza. Hello. Je plant wraak. Hallo. Gracias a Dios que aquí no hay de esa gente. Aquí no hay de esa Gelukkig gente. hebben we ¿Verdad? hier niet, geen van die mensen. Planeando toch? venganza Je plant wraak y alabando a Dios. Hello. en je bent God aan het prijzen. Eso no es la voluntad de Dios. Dat is niet de wil van La God. voluntad de Dios es perdonar. De wil van God is vergeven.
Es fácil. Is het makkelijk? Es fácil. Is het makkelijk? Pero es la voluntad de Dios. ¿Y Maar qué? het is de wil van God. En dan wat? Viste que no siempre es Ziet u dat fácil het niet hacerlo. altijd makkelijk is om het te doen? Pero es la voluntad de Dios. Maar het is de wil van God. Cuando yo muero, Wanneer ik doodga, yo perdono. vergeef ik. Porque es la voluntad de Dios. Want het is de wil van God. Cuando yo muero, Wanneer ik doodga, yo oro, bid ik, yo alabo. prijs No ik. importa mi situación. En mijn situatie maakt niet Es la uit. voluntad de Dios. Het is de wil van ¿Qué God. dice Dios? Wat zegt God? Alábame en todo momento. Prijs mij ten alle No tijden. dejes de orar. Stop niet met bidden. Aleluya. Aleluya. Cuando hago la voluntad de Dios, Wanneer ik de wil van God doe, lo hago sin pensar. dan doe ik het zonder na te denken. ¿Sabe por qué? Weet u waarom? ¿Sabe por qué? Weet u waarom? Porque tengo confianza Want ik en heb Dios. vertrouwen in God. El que no tiene confianza Degene die geen vertrouwen heeft, no hace lo que Dios die quiere. doet niet wat God wil. Porque tiene miedo. Want ze zijn bang. Hello. Hallo. No tengo miedo a hacer eso porque Nee, ik ben bang om dit te doen, want... no estoy listo. Nee, Porque ik ben nog niet klaar, want... no, Nee, ni yo estoy listo todavía. ik ben nog steeds niet klaar. Aquí nadie está listo. Usted sabe cuando yo estoy listo. Hier is niemand klaar. Weet je wanneer ik Cuando usted klaar me ve ben? así, mire. Wanneer u mij zo ziet zien. Ahí que estoy listo. Dan ben ik klaar. Descanse en paz. Rust in vrede. Mientras tanto, Zolang Dios tiene que seguir trabajando en mi vida. God in mijn leven moet Él blijven tiene que werken. seguir trabajando en tu En vida. hij in uw leven moet Y blijven tú tienes que werken. seguir cumpliendo con la voluntad de En u Dios. moet blijven nakomen met de wil van God. No es fácil, se lo vuelvo a Het is decir. niet makkelijk, ik zeg het nogmaals. Pero es la voluntad de mi Maar het Padre. is de wil van de Vader. Y cuando tú amas a Dios, En wanneer je van God houdt, tú quieres agradar a Dios. dan wil je God behagen. El que no ama a Dios Degene die God niet lief heeft, hace lo que quiere die doet wat hij wilt. y cuando quiere. En wanneer hij of zij dat wilt. Una vez alguien me preguntó, Iemand vroeg mij een keer, pastor, pastoor, ¿cómo Dios me puede usar? hoe kan God mij gebruiken? Hay gente aquí que quiere que Dios lo use. Zijn er hier mensen die willen dat God hun gebruikt? No, no, no. Nee, No, de nee, nee. verdad. Werken. Hay gente aquí que quiere que Dios lo use. Zijn er mensen die willen dat God hun gebruikt? Y quiere saber el secreto. En wilt u het geheim weten? Déjeme la mano de lo que quieren saber el secreto. Laat me de handen zien van degene die het geheim willen weten. Hacer la voluntad de Dios. De wil van God doen. Nada más. Niets meer. Y yo le dije, En ik zei, tú tienes que confiar en Dios. heb het vertrouwen in God. Y Dios tiene que confiar en ti. En God moet in jou vertrouwen. Muchas veces, Heel vaak ay, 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 no nos hemos ganado hebben we nog niet gewonnen la confianza de Dios. het vertrouwen van God. Por eso Dios no nos puede usar Daarom kan God ons niet gebruiken. como queremos entonces. Zoals wij dat willen dan. O como Of pensamos. zoals wij dat denken. Porque todavía no nos hemos ganado la confianza de Dios. Want we hebben nog steeds het vertrouwen van God niet gewonnen. ¿Cómo así, pastor? Hoe dan zo, pastoor? La Biblia dice, De Bijbel zegt, en lo poco in het kleine, me fuiste fiel. in het beetje ben je mij trouw geweest. Te pondré en qué? En ik zal je waar plaatsen, En lo mucho. in het vele. ¿Qué es en lo poco? Wat is in het kleine? ¿Qué es en lo poco? Wat is in het kleine beetje? ¿Lo suelto o no lo suelto? Loslaten of niet? Lo poco es. Het klein beetje is. Lo poco es. Het kleine beetje is. Lo poco es. Het kleine beetje is. Llegar temprano. Vroeg aankomen. Hello. Hallo. Lo poco es. Het kleine beetje is. Llegar temprano Vroeg aankomen a la casa de Dios. in het huis van God. Si tú tienes una cita con Dios, Als je een afspraak hebt met God llegas tarde, en je komt laat, ¿cómo Él te va a confiar hoe gaat hij je vertrouwen para darte un don? om jou een gave te geven? Una gente se está muriendo en la casa. Iemand die sterft thuis Dios necesita a alguien en God heeft iemand que haga nodig su voluntad die zijn wil doet. sin ver la hora, Zonder naar de tijd te kijken, sin ver la gasolina, zonder naar de benzine te kijken, sin ver su propia zonder situación naar zijn eigen situatie y te levantarse kijken. En die zich y ir a la opstaat casa en naar het huis gaat. a tiempo Op tijd. antes de que esa mujer se muera. Voordat deze vrouw sterft. Hello. Hallo. Pero si estamos acostumbrados Maar als wij gewend zijn
a llegar a la hora que queremos. om aan te komen op de tijd dat wij willen. Hay alguien que se está muriendo. En iemand is aan het sterven. Dios no puede confiarte Kan God jou niet y vertrouwen decirte a ti, en jou zeggen, vaya a orar por ese fulano, ga voor diegene porque bidden. cuando tú llegues, Want wanneer jij aankomt, ya está muerto. is diegene al dood. Confianza. Vertrouwen. Para que tú le des la llave de tu casa a alguien, ¿necesitas qué? Om je huissleutels aan iemand te geven, wat heb je nodig? Hablen conmigo. Spreek met mij. ¿Qué necesita? Wat heb je nodig? Confianza. Vertrouwen. ¿Le vas a dar la llave de tu casa a alguien que tú no conoces? Ga je je huissleutels aan iemand geven die je niet kent? Aló, Hallo? aló. Hallo? Dios no le va a dar unción, God gaat geen zalving geven. poder, Geen kracht. gloria, Heerlijkheid. dones Gaven. a alguien que no conoce, Aan iemand die hij niet kent. a alguien que no ganó su confianza todavía. Aan iemand die nog steeds niet zijn vertrouwen heeft gewonnen. Cuando hacemos la voluntad de Dios, Wanneer we de wil van God doen, estamos ganando su confianza, dan zijn we zijn vertrouwen aan het winnen. porque hacemos lo que Él diga, Want wij doen wat hij zegt. como Él dice Hoe hij het zegt. y cuando Él quiere. En wanneer hij dat wil. Eso es ganar la confianza de Dat is het Dios. vertrouwen van God winnen. Aló, Hallo? aló. Hallo? Ganarse la confianza de Dios es Het vertrouwen van God winnen is que usted habla dat u spreekt. lo que Dios te dijo que tú tienes que hablar. Wat God u zegt dat u moet spreken. No le quitas En dat u niets weghaalt. ni le En pones. ook niets plaatst. Ganarse la confianza de Dios Het vertrouwen es, van God winnen is. si tú estás encargado Als u een taak heeft. de abrir la puerta, Om de deur te openen. abre la puerta a tiempo. Open de deur op tijd. Ganar la confianza de Dios Het es, vertrouwen van God winnen si tú is. tienes una tarea Als je een taak hebt. de arreglar la silla, Om de stoelen goed te arregla la zetten. silla. Zet de stoelen goed. En lo poco me fuiste fiel, In het kleine beetje ben je me trouw geweest. en lo mucho te voy a poner. En in de vele zal ik jou plaatsen. Aló. Hallo. No es fácil Het is niet makkelijk cumplir om te con la volbrengen voluntad de Dios, de wil van God. pero no es imposible. Maar het is niet onmogelijk. Cuando usted cumple con Dios, Wanneer je met God nakomt, usted recibe lo que usted tiene que recibir. dan ontvang je wat je moet ontvangen. Por eso nuestras oraciones, Daarom ons gebed is para que Dios nos use, dat God ons gebruikt. son buenas, Het is goed, pero le hace falta algo: maar er mist nog iets. ganarse la confianza de Dios. Het vertrouwen van God winnen. ¿Y cómo se gana? En hoe winnen wij dat? Haciendo la voluntad de Dios. Door de wil van God doen. Haciendo la voluntad de Dios. Door de wil van God te doen. La única forma De enige manier que yo he ganado dat ik heb gewonnen, ese chin de unción que tengo, deze kleine beetje zalving die ik heb, es haciendo is door te doen lo que no quiero. wat ik niet wil. Ay, es hacer Is te doen lo que mi cuerpo no quiere hacer. wat mijn lichaam niet wil doen. Es hacer lo que mi carne no quiere Is door te hacer. doen wat mijn vlees niet wil doen. Mientras más usted ora, Hoe meer u bidt, más Dios te conoce. hoe meer God je kent. Mientras más tú hablas con una persona, Hoe meer je met iemand spreekt, más lo vas a conocer. hoe meer je diegene gaat kennen. Pero mientras más yo hablo con Dios, Maar hoe meer ik met God spreek, más Dios me conoce. hoe meer God mij kent. Nos bouw op más confianza. En we bouwen het vertrouwen op. Tú le dices, En jij zegt, Él te dice. en hij zegt jou, Tú le cuentas tu secreto. jij vertelt hem jouw geheimen. Él te cuenta su secreto. Hij vertelt zijn geheimen. Aló. Hallo. ¿Secreto de qué? Geheimen van wat? De lo que va a pasar en tu vida, en tu casa, Van en wat tu er gaat familia. gebeuren in uw huis, in uw en familie, el met uw mundo. familie, in de wereld. Él te dice sus secretos. Hij vertelt je zijn Cosas que geheimen. la gente no sabe, Dingen wat de mensen niet weten, que Él sí sabe. die hij wel weet. ¿Cómo yo puedo saber un secreto que usted tiene? Hoe kan ik een geheim weten die u heeft? Tengo confianza con Dios. Ik heb vertrouwen met God. Y Dios me cuenta los secretos que Él sabe. En God vertelt mij het geheim wat Y hij me lo weet. dice a mí. En hij zegt het tegen Y mij. yo te lo digo a ti. En ik zeg het tegen Para que jou. tú veas Zodat jij ziet que Dios conoce dat God tus secretos. jouw geheimen kent. ¿Por qué? Waarom? Dios conoce God kent a alguien iemand que habla con Él. die met hem spreekt.
No es porque estamos juntos, Het is niet omdat we samen zijn. significa que tenemos confianza. Betekent dat we vertrouwen hebben. La confianza hay que ganársela. Het vertrouwen moet gewonnen worden. Con Dios es la misma persona. En met God is hetzelfde. Y muchas veces hemos roto la confianza de Dios. En heel vaak hebben we het vertrouwen met God kapot gemaakt. Teníamos que hacer algo, We moesten iets doen. no lo hicimos. En we hebben het niet gedaan. ¿Qué hiciste ahí? En wat, is, Cortaste la confianza. en wat heb je daar gedaan? Je hebt vertrouwen gebroken. ¿Cuántas veces hemos, o sea, yo también, Hoe vaak hebben wij, dus ook ik, roto la confianza de Dios? het vertrouwen van God gebroken? Cada vez Elke keer debo comenzar de nuevo moet je opnieuw beginnen para ganar la confianza de Dios. om het vertrouwen van God te winnen. Aló. Hallo. Y llega un día En er komt een dag que Dios dice, dat God zegt, pero esta persona siempre rompe la confianza. maar deze persoon die breekt elke keer het vertrouwen. No lo puedo usar. Ik kan hem of haar niet Déjame gebruiken. dejarlo ahí entonces. Dus laat me hem of haar daar maar laten. Porque muchas veces nosotros también somos así, ¿eh? Want heel vaak zijn wij ook zo. Aló. Hallo. Un diablo está seco y conmigo. Je doet het maar 1 keer met mij. Aló. Hallo. Hay gente de eso aquí. Zijn er zulke mensen hier? ¿Y cuántas veces Dios te ha dicho te perdono? En hoe vaak heeft God je gezegd om te vergeven? ¿Cuántas veces Dios te ha dicho vamos a intentar otra vez? En hoe vaak heeft God jou gezegd, we gaan het opnieuw proberen? Vamos a comenzar otra vez. Laten we nogmaals opnieuw La beginnen confianza. met het vertrouwen. La confianza. Het vertrouwen. La confianza. Het vertrouwen. Vamos a ver si yo te puedo confiar en lo poco. Laat me zien of ik je kan vertrouwen in het kleine beetje. Para ver si yo te puedo dar lo que yo tengo pensado para ti. Zodat ik kan nadenken of ik je kan geven wat ik voor Con je esto heb. termino. En met dit sluit ik. La Biblia dice, De Bijbel zegt, lo que Dios tiene para ti, hetgeen wat God voor je heeft, lo que Dios tiene para mí, wat God voor mij heeft, ni siquiera ha subido is nog niet eens opgekomen a los tot je pensamientos gedachten del hombre. van de mens. Aló. Hallo. Lo que Dios tiene para ti, Wat God voor u heeft, tú ni siquiera heeft u nog niet eens lo imaginaste todavía. kunnen voorstellen. Esos son los pensamientos de Dios. Dat zijn de gedachten van God. Pero en tus pensamientos hay cosas pequeñas. Maar uw gedachten zijn kleine dingen. Los pensamientos de Dios son cosas grandes. En de gedachten van God zijn grote dingen. Pero ¿cuándo lo voy a recibir? Maar wanneer ga je het ontvangen? Cuando estoy en la voluntad de Dios. Wanneer ik in de wil van God ben. Tus bendiciones, Uw zegeningen, tus respuestas uw antwoorden ya están listas. zijn al klaar. Aló. Hallo. Ya están listas. Zijn al klaar. Dios está esperando God staat aan het wachten que alguien haga así. dat iemand zo doet. Aló. Hallo. Es como un juego de Mario. Het is zoals een spel van Mario. Usted va caminando. En u gaat lopen. Plim, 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 En pling, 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 pling. plim, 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 plim. En la voluntad de Dios, las bendiciones van cayendo. In de wil van God vallen de zegeningen. No tengo que correr atrás de la bendición. Ik hoef niet te rennen achter de zegeningen. Mientras camino en la voluntad, Zolang ik wandel in de wil, las bendiciones van cayendo. vallen de zegeningen. Mientras voy cumpliendo con Dios, Zolang ik met God nakom, las puertas se van abriendo. gaan de deuren open. Diga conmigo automático. Zeg met mij automatisch. Automático. Automatisch. Las bendiciones de Dios De zegeningen van God llegarán a tu vida zullen tot uw leven komen automático op een automatische cuando manier. estamos en la voluntad de Wanneer we in de Dios. wil van God zijn. Tu milagro Uw wonder va a llegar zal automático. automatisch aankomen. No vas a tener que U forzar. hoeft het niet te gaan forceren. Solamente cumplir con la maar voluntad de alleen maar na te Dios. komen met de wil van God. Y no es cumplir hoy Het is niet vandaag y volbrengen. mañana no. En morgen niet. Es caminar. Het is wandelen. Es Het is caminar. wandelen. Es Het is caminar wandelen en la voluntad in de wil de Dios. van God. Póngase sobre sus pies. Sta alstublieft op. Dale a Dios un fuerte Geef God een aplauso groot klapoffer. y dile, Señor Jesús, En zeg, Heer Jezus, te pedimos en este día, ik vraag u deze dag, ayúdanos, help ons, ayúdanos help ons a caminar en tu om voluntad. te wandelen in uw wil. Padre, quita mis planes Vader, haal mijn plannen weg y pon tus planes. en zet uw plannen.
Yo quiero que mi pensamiento Ik wil dat mijn gedachten sea tus uw pensamientos. gedachten zijn. Padre, de que todo lo que nosotros pensamos Vader, van alles wat wij denken, puede alinearse, dat het zich kan aligneren. puede alinearse Dat het zich kan aligneren a tus tot uw pensamientos. gedachten. Mis deseos, oh Dios, Mijn wensen, Heer. yo quiero Mijn verlangens, ik que wil se alineen dat het zich alineert a tus deseos. tot uw wensen en verlangens. Yo quiero que tú confíes en mí Ik wil dat u in mij vertrouwt. y yo quiero confiar en ti. En ik wil in u vertrouwen. No es fácil, Het is niet makkelijk, pero enséñame maar leer mij tu voluntad. uw wil. Enséñame Leer mij tu voluntad. uw wil. Que por encima de cualquier cosa Dat wat dan ook, yo puedo cumplir con tu voluntad. dat ondanks alles ik uw wil kan nakomen. Yo hago morir mis planes Dat ik mijn plannen laat sterven para cumplir tus planes. om met uw plannen na te komen. Yo quiero cumplir con tu propósito Ik wil uw doel volbrengen en el nombre de in de Jesús. naam van Jezus. Ayúdame, Dios mío, Help mij, mijn God, a escuchar tu om voz te luisteren naar uw stem. en el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Todo desánimo Alle se va en el nombre de Jesús, gaat weg in de naam van Jezus. porque recuperamos el pensamiento de Cristo. Want we herstellen de gedachten van Christus. Que ninguna arma forjada en contra de mí prosperará. Dat geen ene wapen gesmeden tegen mij zal voorspoeden. Ninguna arma, oh Dios, forjada en contra de mí Geen prosperará. ene wapen, o Heer, die is gesmeden tegen mij Vamos zal a salir voorspoeden. We victoriosos. zullen als overwinnaars eruit Porque komen. los que caminan bajo tu voluntad Want degenen die wandelen onder uw wil, son más que victoriosos. zijn meer dan overwinnaars. Gracias, Señor. En dank u, Heer. Gracias, Jesús. Dank u, Jezus. Gracias, Espíritu Santo. Dank u, Heilige Geest. Gracias, oh Dios. Dank u, Heer. Aleluya. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Ayúdanos de verdad a hacer tu voluntad, Help ons werkelijk uw wil te doen. a cumplir con tus mandamientos, Om uw wil te voldoen. a cumplir con lo que tenemos que hacer con amor. Om te voldoen hetgeen wat we moeten doen met liefde. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Queremos que nos pongas en mucho, Padre, We willen dat u ons in het vele plaatst, Heer. si somos fieles en lo poco. Als wij trouw zijn in het weinige. Cada persona, oh Rey de Gloria, Elke persoon que ha sido fiel en lo poco, die trouw is geweest in het kleine beetje, póngalo en mucho. plaats ze in het vele. Póngalo en mucho. Plaats ze in het vele. Póngalo en mucho. Plaats ze in het vele. Aquella persona, Dios mío, En de persoon, mijn God, que ha dado die gegeven heeft. lo poco que tenían, Het kleine beetje wat hij had. que siempre dan, oh Dios, Die altijd geeft, Vader. ponlos en mucho. Zet ze in het vele. Bendícelos. Zegen ze. Bendícelos. Zegen ze. Bendícelos. Zegen ze. Bendícelos, Dios mío. Zegen ze, mijn God. Suelta una palabra de bendición sobre cada uno de ellos. Ik maak een woord van zegen los over elk een van hun. De crecimiento. Van groei. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. De nuevas dimensiones. Van nieuwe dimensies. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Gracias, Espíritu Santo. Dank u, Heilige Geest. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Aleluya. Halleluja. Cuando llegue el tiempo de Dios, Wanneer de tijd van God komt, para que Dios te ponga en mucho, dat God je in velen zal plaatsen. mi hermano, nadie te va a poder detener. Mijn geliefde broers en zussen, niets en niemand gaat je weerhouden. Pero tenemos que aprender a esperar en el tiempo de Dios. Maar we moeten leren om te wachten op de tijd van God. No es fácil esperar, Het is niet makkelijk om te wachten. pero cuando llegue el tiempo, Maar wanneer de tijd komt, mi hermano, nadie te puede detener. mijn broeder en zuster kan niets je weerhouden. Nadie. Niemand. Nadie. Niemand. Y Dios lo que está haciendo contigo es haciéndote más fuerte. En wat God met jou aan het doen is je krachtiger maken. Porque donde Dios te quiere llevar Want waar God je wilt brengen, son lugares fuertes. zijn krachtige plaatsen. Por eso Él te está entrenando ahora. Daarom is Hij jou aan het trainen.
Porque hay voluntad de Dios que son fáciles de cumplir, pero hay otros que son difíciles de cumplir. Want er zijn willen van God die makkelijk te volbrengen zijn en andere niet. Por eso tenemos que ser entrenados Daarom moeten wij getraind zijn. para cuando estemos allá podemos decir: Padre, yo soy a prueba de todo. Yo lo puedo lograr todo. Ninguna situación me va a detener, porque fui entrenado a pelear en contra de Goliat. Fuimos entrenados para pelear en contra de Goliat. We zijn getraind om te vechten tegen Goliath. Por eso el entrenamiento Daarom de training duele, doet pijn. pero hay que cumplir Maar we moeten volbrengen con el propósito. het doel. Het El doel. soldado que tiene una bala De soldaat no puede decir: yo no voy a pelear más die kan niet zeggen ik ga niet meer vechten. porque tengo una bala. Want ik heb een kogel. Tiene que seguir disparando Hij moet verder gaan en blijven hasta que schieten se termine la misión. totdat de missie is Y tu afgelopen. misión no se ha terminado todavía. Ja, uw missie is nog niet afgelopen. Mi misión no se ha terminado todavía. Mijn missie is nog niet afgelopen. Por eso, aunque yo tenga una bala, Daarom, ook al heb ik een kogel, aunque yo tenga 2 balas, ook al heb ik 2 kogels, yo sigo siendo un soldado. blijf ik een soldaat. Yo sigo siendo un soldado. Blijf ik een soldaat. Y tú no eres cualquier soldado. En u bent niet zomaar een Tú eres soldaat. soldado del ejército de U Cristo. bent de soldaat van het leger van Tú eres un Christus. soldado del ejército de Cristo. U bent de soldaat van het leger van Y los Christus. soldados de Jesucristo En de soldaat van Jezus Christus. no retroceden. Die trekken zich niet terug. No retroceden. Die trekken niet terug. No retroceden. Die trekken niet terug. Yo le vine a hablar hoy Ik ben vandaag komen a un spreken ejército de tot soldados een leger van que le soldaten. dicen a Die Dios: zeggen tegen Padre, yo no voy a retroceder. God, Vader, ik ga me niet terugtrekken. Yo no voy a retroceder. Ik ga me niet terugtrekken. Porque los pensamientos que tú Want de tienes gedachten die u son heeft, pensamientos de victoria. zijn gedachten van Son overwinning. pensamientos de gloria. Zijn gedachten van heerlijkheid. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Gracias, Señor. Porque no voy a retroceder Dank u, Heer, want ik ga me niet terugtrekken. bajo ninguna circunstancia. Onder geen ene omstandigheid. Porque Jehová sostiene mi mano. Want de Heer die Y ondersteunt si mijn Dios hand. está conmigo, En als God met mij is, ¿quién puede venir en contra de mí? wie kan er dan tegen mij Si komen? Dios está conmigo, Als God met mij is, yo soy mayoría. dan ben ik in Si Dios meerderheid. está Als conmigo, God met mij is, si Dios está als contigo, God met jou is, todo lo puedes en Cristo. alles kan je in Christus. Todo lo puedes en Cristo. Alles kan je in Christus. Aunque tu mente te diga que no, Ook al zegt jouw gedachte van Dios te dice que sí. God zegt van wel. Aunque tu mente te dice que se acabó, Ook al zegt je gedachte is Dios te afgelopen. dice: haz mi voluntad God zegt doe mijn wil. y recibirás bendiciones En je zal zegeningen automáticamente. automatisch ontvangen. Automáticamente. Automatisch. En el nombre In de naam de Jesús. van Jezus. Dale a Dios un fuerte aplauso. Geef God een groot klapoffer. Hasta aquí me ayudó Jehová.